Die gaan voor te echt. Die leven voor ons leven. Ja, En dat is ons het blijft. dit is ons 24e locatie, maar nu... Hier gaat het eindigen, het 24e optreden van het weekend van de 25. Maar vandaag gaan we onderweg om de eerste 8 bekend te gaan maken. Ja, want we hebben een heel aantal inschrijvingen. Ja, we hadden veel meer inschrijvingen als 8, dus we hebben wel een keuze moeten maken. Blijf ons even volgen in het filmpje. En dan laten we zien welke eerste 8 locaties we hebben uitgekozen. Heb ze de sleutel? Ja, Ja, kom, we gaan naar de is kant. klaar. Ja. Greutje op de deur en greutje op de stad. Die klasjeneren weer in het plat. Greutje op De eerste locatie, even nu bekendmaken. Ja, Hoe gelukkig zijn. we zitten er in boven. Ziet? Nee, niet deze. zelfs als du 6 man was dat voor een cliché. Verricht je de charme van de zachte geest. Hoe zijn we? In Meers. Oh, Meers. Ja. Is dat klein Meers of groot Meers? Nee, klein. Klein. De mensen... Hier bij de witte beurstel. Kijk, daar hinken. Ja, maar ik heb een bakje hier ook gehad. Ah ja, dat heb ze goed gedaan. Is dat goed? Weekend van de 25, Café de Witte Beurstel in Meers. Van oudsher gezegend, verstaan ons mij schoon. Elke stad heeft wel een dorpstad. Misschien dat kent je dat. Locatie 3, Dorpstraat, niet in de stad. Handen druk. Oh, Ja, Hinkel. gewoon nog even het maken. Oosbeek, kom maar erop. Dat zit in de schoens, dat zit in dit idee, dat zie aan charmant is. We zitten redelijk jaar. Over je zingen? Ja. Ja, dat zal ik je vertellen. Dus we zijn in Landgraaf, ja, en we zijn hier bij Café Het Brandwapen. En als het goed is, het VV Schaasberg, de Vassalauersvereniging van Schaasberg, van der Scheet, die hebben dit aangevraagd. Dus ja, er zit een bier. Klasse, dat is even voor ons in september. Ja, Tot dan. Aha. Dat is wel die visjes en zo. helaas. Hoe eens kan je me vertellen van waar de jegers hier? We zijn kerkrabbeland en daar heeft Margot Slange heeft ons door een bericht geschikt. Voor carnavalsvereniging. Voor welke weet ik niet. Maar allemaal niet zo goed. Nee, Ik denk dat het wel duidelijk is ja. dat dit ook een locatie is. Dit gaat een locatie weer. Greutj op de lu en greutj op het fly. Staat je goed dat toetje? Goedemiddag. Zijn jullie bij Ron Hendricks? Ja. We zijn hier bij Ron. Ron. Ron woont op de Dorpstraat nummer 30 in Pij. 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 Kijk, daar komt er zelf. Ja, is er toch? Dag mannen. Een vol tenue. Goed hè? Ja, vol te Kijk, Ron gaat reclame voor ons maken, want Ron is een van de adressen over het weekend van de 25 komen vieren. Heel goed, gelukkig. Daar ben ik ook heel erg blij met. Kijk. Goed zo. Dus dat is de locatie. Ja, nog twee te gaan. Onze Hans is zo'n jong, waarvan men zegt dat er voor te vrije geen tijd meer het. Vroeger alles jongske zat er dag en nacht, het de hengel aan de wier. Kooldraaimachine. De deur, ja, de lichten brennen. Dus kan ik gewoon naar binnen. Stilkes in den hoek, daar wachtte hij op kapper en op snoek. Ram, goedemiddag. Je hebt geen idee wat ze aan de lijn hebt, hè, maar ik ben Ger van Cartouche. Ja, en Geert en Guus die staan hier ook bij me. Ja, en de hebt de kevers opgegeven, toch? Ja, we hebben een bordje hier voor met het weekend van de 25. We komen namelijk naar Kessel. We laten het bordje hier, geven een schoon plaats hier in Kessel. Ja, en dan zien we ons in september sowieso nog terug. Zo. Goedemiddag. Toch gewoon Hans Oh, je ruikt het. Papa. Ja, jongens, ja. Kijk Je wordt eens. gestoken. Dat is het werk. Goedemiddag. Midden in de Schoenmarkt 6. Waar zijn we dan? Ja.
Maar we zagen de ruivers hebben we net nog op het bord staan, hè? Ja, precies. Ja, en daar heb je zo'n les ook gezien, denk ik, toch? Nou, voor overhandigen die dit plakkaat hier. Dankjewel. Als bewijs dat 4 in september, komende september. Hier ergens tussenin komen. Nou, die thuis die komen nog wel. Ik hoop dat ze een leuk les gegeven. Ja, Die eerste acht zijn bekend. Tijd om de tweede acht te gaan werven. zeker. Als ze het cartouche op het weekend van de 25 te gast wil hebben, meld je aan via cartouche.nl. Daar staat een klein linkje, aanmeldformulier invullen. En na de vastelavond dit jaar maken we de volgende acht bekend. Meld je Oké. aan. Meld je aan.